Hallo, mijn naam is Annemarie Pen. Ik ben in het dagelijks leven burgemeester van Maastricht. En een van mijn grootste hobby's is zingen. Ik heb er natuurlijk helemaal geen tijd meer voor, maar ik heb het altijd heel graag gedaan. En het liefste samen met anderen, in een koor dus. Bij zingen moet je alles geven en je volledig concentreren op waar het over gaat. En dat past wel bij me. En ik vind muziek de meest complete vorm van kunst. Als ik muziek hoor, gebeurt er altijd iets en dat is fijn. Het is een groot voorrecht om op 9 december de Philharmonie Sittard te mogen dirigeren. En vooral ook omdat het voor het goede doel is. En nu heb ik maar één angst. En dat is dat als op 9 december ik met mijn baton zwaai, er geen geluid uit die Philharmonie komt. Enfin, ik moet dus nog goed oefenen en dat ga ik nu doen. Ik hoop jullie te zien op 9 december. Doei!